Als je binnen dan is het een dream. Je denkt dat het net echt is, maar het is wel echt. En dit is de skipper zelf, Sikke Heerskop uit de Meren. Paraat met 2 scootjes. En hij vaart in konvooi met de Amerikaanse replica van de Halve Maan. We zijn benieuwd hoe het afloopt, hoe het zal gaan. Met Henry Hudson en de Halve Maan. Waar in godsnaam komen zij terecht? In elk geval, ze zijn onderweg. Weg. Blij dat we weg zijn uit Amsterdam. Nu kan ik eindelijk denken aan mijn eigen plan. Het geloof in plantjes is onterecht. God, zie ik hem altijd. Dit doen we even, jongen, ja? Hij is een Argentijnse vlag. De heren van Maxima. En de man hebben echt nog een presentje van Maxima. Nou, dan hebben we juist een jongen met de consul, de Nederlandse consul, hebben we dan afgestemd. En toen kregen we de jaren dat Maxima en Alexander die zo'n dat 30 prijs stellen, maar Hillary Clinton won. Hier zit in een Fries vlagje en een briefje van de bemanning van de Wilde Witse en een hoop vertrouwen. Maar dan even draaiklompjes van de band. Want we zijn draaiband, dus draaipikkel. De saluutschoten komen van Hare Majesteit Trump. Want op het vliegdekschip Intrepid ontvangen Hillary Clinton en burgemeester van New York Michael Bloomberg, Willem-Alexander en Maxima. Heb ik altijd geheerd. We have a gift for Hillary. Yeah, come on. Yeah, why not? Come on, guys. Come on, joh. Come on, man. Wat is er net? Hey, die koos gaat er wel met bijwerken. Het voelt is een beetje tjen, want het kinderlijk peer en de burgemeester hebben wij eigenlijk die een schenken. Op dat stonden ze, ik neem maar de recht naar Usta. We zien aan boord van het vliegdekschip hier een speech. En we filmen nu dan ik wat broekt als decorstuk van dit gebeuren hier. Geweldig gebeuren, maar dit weer een lietsvlekje daarop. Nou, dit dan maar zo.